Het evangelie van Jezus Christus zat Mattéus dat beschreven had. Haadstik 3. In een ren van die dag ging Jezus de deur uit en zocht een zit op een marswal. Toen kwam er zo volle volk om hem heen te staan, dat hij stapte in een boot. En wilste daarin ziet en al het volk op een marswal stie, leerde er haren gans terug gelikenissen. Hij vertelde, der gang rus een siedder te siedjen. Nou voel bij het siedjen een part van het zie oer het paard. De vogels kwamen en pikten het op. Een oorpart kwam op een rotsgroen te landen. Daar hield maar een tin laagje ierde. En omdat het geen diepte hier, skat het al gauw op. Maar doet de zinne heger stier, verschroeide en verdroege het, want het kon geen wattel zetten. Waar een oorpart voel in de stikkels, en doet die opskaten, smadde het erin. Dan weer er nog een part dat in een goede eerde voel. Dat smeert aan vrucht 100, 60 of 30 keer zo volle op als oors. Die het eren had, moet ze brûken. De leerlingen kwamen bij hem en zeiden, waarom brûken jou gelikenissen in jouw taspraken? Hij antwoordde, voor jemme is het wylde de mysteries van het hemelse rijk te verstaan, maar voor haar net. Elk die wat had, zal daarbij krijgen, meer als genoeg. Maar een die niet had, zal ek nog aannomen worden wat er had. Dat ik bij haar gelikenissen broek, is daarom dat ze wel zien zullen, maar net ta inzicht komen. En wel jaren, maar net opnemen en verstaan. Zo komt bij haar uit wat profeet Jesaja zijn had. Jemme zullen jaren en dochs net verstaan. Jemme zullen zien en dochs net ta inzicht komen. Want het hart van deze lieu is verhudde. Haar eren zitten verstoppen en de eigen houden ze dicht. Zo bang binnen ze dat ze nog eens mij de eigen zien, mij de eren jaren zoenen en mij het hart begrijpen, ta inkeer komen en dat ik haar dan beter meidje zul. Maar wat een geluk dat jemme eigen zien en jemme eren jaren kennen. Ik zeg jemme, gastprofeten en heilige meisken hienen graag zien willen wat jemme zeggen, maar ze hebben het net zien. Ze hienen graag jaren willen wat jemme jaren, maar ze hebben het net jet. Hartje jemme dan echt goed naar de gelikenis van de siedder. Als een het boodschap van het koninkrijk al jet, maar het net versteert, dan komt de Satan. Die pikt op wat in het hart siedder is. Dat is bedoeld met het zie dat oer het paard struit is. Het zie dat op een rotsgroen siedder is, daar is de man mee bedoeld die het wit wel jet en het tiege blied aanneemt, maar hij had geen wattel en libbet bij de dij. Zo gauw er om het wit in zwierigheid komt of vervolgen wordt, gaat er daar samen waarom lezen. Het zie je dat in een stikkelsiedder is, daar is de man bij bedoeld, die naar het wordt jet, maar dat wordt smoort in de zorgen van deze wraad en de betuining van de rijkdom. Het zet geen vrucht. Nou, het ziet dat in goede eerde te landen komt, daar is de man mee bedoeld, die het wordt jet en versteert. Bij hem zet het wel vrucht, en hij maakt het soms 100, soms 60 en soms 30 keer zo volle als oors. Nog een gelikenis vertelde er Herren. Het is mij het hemelse rijk als mij een man die het goed zie in zijn bouwsjedde hier. Doet allemaal te sliepen lei, kwam zijn vijand en sjedde wylde weet tussen de goede. Doe makke er dat er voortkwam. Het gewaak skeert op en zet de vrucht, maar doe die blikken dat er ek wylde weet in ziet. De arbeiders gingen naar de boer ta en zeiden tegen hem, boer, jou hebben toch goed zie in een bouwsjedde, net weer? Waar kan die wylde weet dan wij komen? Hij zei tegen Herren, dat is het werk van een vijand. De arbeiders vregen hem, willen jou dat wie de bouw opgaan en de wylde weet eruit helje? Nee, zei er, hem zoenen rustig de goede uitloeken kennen.
Let het maar meien waar opgroeien aan een rispingen ta. Als het safier is, dan zes ik tjene zichters van je eerste wylde weet bien war, bien het aan bosken en brand het op, en dan breng je hem de goede weet in een square. Nog een gelikenis vertelde Herren. Het is mij het hemelse rijk als mij een mostersietje dat men in de tuin siedder. Het is het fijnste van alle zeeën, maar als het een keer opzit, wordt het groter als alle oren kroeden. Het wordt zo'n hege stroek dat de vogels kunnen haar nesten in het toeken bouwen. Ook deze gelikenis vertelde Herren. Het is mij het hemelse rijk als mij soerdaai dat een vrouw toch Trije met een maal mengt, zolang ont alles zwaar is. Dat vertelde Jezus het volk alle jaren in gelikenissen en hij die het er nooit zonder. Sam moest uitkomen wat de profeet zijn had, ik zal mijn moele iepen dwaan om gelikenissen uit te spreken, wat van vraads begin aan verborgen weer, zal ik dat uitering brengen. Doe liet er het volk voortgaan en gang in een huis. De leerlingen kwamen bij hem en zeiden, meid je us die gelikenis van de wylde weet op een bouwres duidelijk? Jezus antwoordde, die het goede zie inschiddet is de mensenzoon. Het bouwlaan is de vraat. Het goede zie is het volk van het godsrijk. De wylde weet is het volk van de kwade. De vijand die kwam te zitten is de duivel zelfs. De rispingen is de eind van de vraat. De zichters binnen de engels. Want zat de wylde weet bien waar vondelen en in het vuur verbrand wordt, zo zal het bij de eind van de vraat om en ta gaan. De mensenzoon zal zijn engels daarop uitsturen en die hel je in het koninkrijk alle verleiders en zoenders op. Die smieten ze in het lagende vuur. Der zal goeld worden en op het tosken knarst. Dan zullen Gods band strelen als de zinnen in het rijk van haar Heit. Die het eren had, moet ze brûken. Het is mij het hemelse rijk als mij een skat die het in een stuk land verborgen lei. De man die het hem vond bedobbe hem weer. Hij wie er tegen mij op het snit, verkocht eerst alles wat er hier en doe kocht er dat stuk land. Het is mij het hemelse rijk echt als mij een keepman die het op zoek wie naar mooie pearels. Doet er een hele kostbare pearel van hier, gang er naar huis, verkocht alles wat er hier en kocht doe die pearel. Ook is het mij het hemelse rijk als mij een net dat in de zee uitgebracht is en dat allerhande visken in vangen worden. Als het vol is, slepen ze het op een wal. Ze gaan erbij zitten en doggen de goede vis in korn, maar wat net doogt smieten ze voort. Zo zal het ook gaan als het mij de vraat op een eind rint. De engels gaan er erop uit, skift ze de verkeerden uit de goede wei en smieten haar in het lagende vuur. Daar zal goeld worden en op het tosken knarst. Hebben jullie dat alle jaren begrepen? Ja, zeiden ze. Du zei het je harren, daarom is elke schriftgeleerde die het op een hichte is van het hemelse rijk als een huisvaar die het uit de ronde tart en nij en aard verlucht brengt. Doet Jezus die gelikenissen alle jaren vertelt hier ganger voort. Hij kwam in zijn beddeplak en joeg onderjocht in de synagoge deren. En wel zat dat de leu harken der tiegen nij van op en zeiden, waar had er die wijsheid en wonderkracht wij? Is het net de timmerman zijn zoon? Jet zijn mem net Maria en binnen zijn broeren net Jacobus, Jozef, Simon en Judas? Wen zijn zusters net alle jaren dichter bij us? Waar had er dat dan alle jaren wij? Zij hien een argewasje van hem. Maar Jezus zei zijn harren, een profeet legel is ze, dat doggen ze alleen in zijn bed te plak en in zijn eigen vermidden. Hij dierde dan echt net volle wonders. Het leeuwen wie er bij harren net bij. Haadstik 14. In die tijd jerde de tetrarch Herodes oer Jezus vertellen. Hij zei tegen zijn mannen, het is Johannes de Doper. Die is grif uit de deur verriest en daarom werk je die wonderkrachten in hem.
Herodes wie de man die Johannes oppakken, boeien en vastzetten litten hier om Herodias, de vrouw van zijn broer Filippus. Johannes hield in hem zijn, jo mij haar net als vrouw hebben. Doe woe Herodes hem eens deermeidje litten, maar hij dwaste net aan om het volk, dat die Johannes een profeet zegt. Maar op Herodes zijn jeetje doen ze de dochter van Herodias zo mooi voor de gasten, en het wie Herodes sannheid zin, dat hij zei haar ta, en daar diet er een eet op, hij zou haar alles aan dat ze maar om vregen. Die zei doe wat haar mem haar eens kunt hier, jou me hier op een wat de holle van Johannes de Doper. Dat begrutte de koning tegen, maar om me eet en om me gasten woert er het net wegerje, en daarom joeg haar zin. En hij liet Johannes in het tichthuis de holle afslaan. De holle wat op een bord bracht en aan het famke oerjoen. Die bracht hem naar haar memta. Johannes zijn leerlingen kwamen om het liek op te heljen. Ze begroeven het en gingen doen naar Jezus ta en vertelden het hem. Doet Jezus het jet hier, zette er in een boot aan naar een eenzame oorde om alleen te wezen. Maar het volk jedde dat, roende steden uit en gang hem oerlaan achternij. Bij het aan wal stappen zag er een grote kloft volk. Het greep hem aan en hij maakte de zieken die erbij wienen beter. Doet het naar de joen begon te rennen, kwamen de leerlingen bij hem en zeiden: het is hier een verlittende orde en het is ek al let worden. Let de meesten voortgaan, dan kunnen ze in het dwarpen voor haarzelfs eten keepje. Maar Jezus zei zijn haren, ze hoeven net voor te gaan, zorgen jemmer maar dat ze te eten krijgen. Ja, zeiden, wie hebben hier oors net als 5 breien en 2 visken. Hij zei, breng die maar eens bij mij. Hij hield haren alle jaren in het gers zitten te gaan, nam doe de 5 breien en de beide visken, zeg naar boppen, spreek de dankzegging uit en breek de breien en joeg die aan de leerlingen, en de leerlingen joegen ze aan de menigte. Ze eten haar alle jaar zet. Ze vandelen de stukken breed binnenwaard die ter oer wienen, 12 kwartvollen. Boeten de vrouwen en ben hienen zo'n 5.000 eten gaan. Voor het nijtijd joegen zijn leerlingen water aan boord te gaan en naar de andere kant te varen. Willens koe zelfs het volk naar huis te sturen. Naiter de mannen te gaan litten hier, ging er bij de berg op om alleen te wezen en te bidden. Het wie al let in de joen en nog ziet er daar alleen. Onderwillens wie de boot al gans en eind uit de wal en hier het slim te krijgen met de wagen. Ze hienen in een wien. De nachts, het wie al in een nijnacht, kwam er oer het wetter naar haar ta rennen. De leerlingen zagen hem oer het wetter aankomen. Ze rekken van stel en zeiden, het is een spook, en van benauwdens razen ze het uit. Maar voor dadelijks raap Jezus haar ta. Stil maar, ik ben het, wees maar net bang. Petrus antwoordde, Heer, als jou het binnen, sis dan dat ik oer het wetter bij jou komen moet. Jezus zei, kom maar. En Petrus ging uit de boot en roen oer het wetter naar Jezus ta. Maar doet er murk hoe een stuk wien dat er stie, water benauwd. Hij begon te zinken en raap luid, Heer, help me. Op slag stiek Jezus de haan uit, greep hem beet en zei in hem, wat een beetje vertrouwen. Waarom bist het toch zo onwis? Doet ze in de boot stapten, ging de wien lissen. De mannen in de boot voelen voor hem del en zeiden, ja, jou binnen de zoon van God. Doet ze de maar oerwienen, kwamen ze bij Nazaret aan wal. De meesten die daar wennen, zeggen vot dat hij het weer en vertelden het terug in die hele krite. Toen brachten ze alle zieken bij hem. Die smeekten hem, of ze alleen maar de samen van zijn mantel aanrijden mochten. Elke een die dat deed, was beter. Haadstik 15. Op een keer kwamen de fariseërs en wetgeleerden uit Jeruzalem bij Jezus. Ze zeiden, waarom hadden jouw leerlingen haar net aan de tradysjes van de âlden? Ze waschen ons de handen net voor het eten. Jezus antwoordde haar, en jemme dan, waarom gaan je met zijn Gods gebod in om je tradities maar te bewaren?
God had om zijn, had hem Heit en mem in ere, en wat zijn Heit en mem vervlokt, mat ombracht worden. Maar jem ze, wat zijn Heit of mem zei, dat ik jem een meisje willen kennen hier, dat is voor de tempel orneren. Sanien is van de plicht om zijn Heit en mem in ere te houden. Saskoe jem met jem tradysjes Gods gebod aan de kant. Comediespelers dat jem binnen, hoe correct had Jesaja al van jem zijn? Dit volk eert mij met de lippen, maar haar hart is vier van mij aan. Het jouwt niet dat ze mij eren, want ze leren net oors als meisje geworden. Neiter het volk bij hem roepen hier, zei het zijn harren, neem dit nou eens goed in jem op. Net wat ta de molle ingeert, maakt het de meisje onzuiver, maar wat eruit komt, dat maakt het hem onzuiver. Toen gingen de leerlingen naar hem ta en zeiden, witte je wel dat de fariseërs die worden van jou schandalig achtje? Hij antwoordde, alle planten die mijn hemelse Heit net planten had, zullen uitroeren worden. Let harren maar geworden. Ik ben een blinde paardwezers, en als een blinde met een oren blinden op stap gaat, zullen ze allebei in een koele vallen. Doe op een jaren Petrus hem en zei, lees us die gelikenis eens uit. Jezus zei, hebben jem daar echt nog altijd geen begrip oer? Hebben jem net wat verstaan dat alles wat ta de molle ingeet in het lief bedarret en daarmee de teruggang weer uitkeert? Maar wat ta de molle uitkomt, dat komt uit het hart en dat maakt het je onzuiver. Uit het hart komen ommers verkeerde plannen, moord, trouwbrek, gorkerij, stelderij, vals getuigenis, lasterpraat. Dat binnen de dingen die je onzuiver maakt, maar net het eten zonder eerst te haan wasken. Derwij gingen naar de kriete van Tyrus en Sidon ta. Der kwam een Canaanitische vrouw die in die contraien wennen, samen op hem ta rennen en roep, have mij leien mij heer, zoon van David, mijn dochter wordt slim troch de duivel plegen. Hij ging er likwijls net op in. De leerlingen kwamen daarbij en vregen hem, stuur haar doch voort, zo roept dus maar achternij. De jongen antwoordt, ik ben enkel uitstuurd voor de verlenen skiep van het volk van Israël. Maria ging voor hem op een knibbels lezen en zei, Heer, help mij dochs. Hij antwoordde, het is net goed, en neem de ben het breed aan en smiet het voor de hondjes. Zij zei, zij is het heer, maar de hondjes eten dochs ek van de krommels die bij de baas van de tafel aanroegelje. Toen antwoordde Jezus haar, vrouw, wat is jouw vertrouwen groot? Let het wezen, zat jou het graag willen. En de vrouw haar dochter, wie van die tijd aan, weer beter. Naiter der wij gingen wie, kwam er bij de mar van Galilea. Hier roen het berglaan in en ging daar zitten. Grote kloften meisken kwamen bij hem, met haar kreupelen, blinden, ongelukkigen, stommen en gans oren stumperts. Ze brachten die deun bij hem en hij maakte haar alle jaren beter. Het volk die stom verbaasd, doet ze zeggen, hoe het stommen weer praten konden, ongelukkigen weer beter waren, kreupelen weer rennen en blinden weer zien konden. Ze prijzen de God van Israël. Jezus roept zijn leerlingen bij hem en zei, het begrut het mij om al die meisken. Ze binnen hier al 3 dagen bij mij en hebben neer te eten. Ik wil haar net zonder eten voortgaan laten. Ze moeten er onderwijs net bij del vallen. De leerlingen zeiden tegen hem, waar helpt men in deze eenzame oorde zo volle breewij dat zo'n mannig te zeer krijgt? Jezus zei tegen haar, hoe volle breeën hebben je? Ze zeiden, zaan en nog een stuk mannig visjes. Toen zei er dat het volk op een groen zitten gaan moest. Hij nam de zaan breeën en de visjes, spreek het tangebed uit, breek ze in stukken en joeg ze aan de leerlingen. Die joegen ze terug aan de meisken. Ze eten er alle jaren van en kregen zaad. De stukken die oorblijven, vandelen ze bijen waar, zaan kwarvollen. Vooral je en ben net meetelt, wienen het 4.000 die te eten kregen. Toen liet er de meisken naar hoe stag gaan. Zelfs gang er in een boord en kwam in de contrij van Magadan.